Ja, ik stop nu echt. Ik wist het een jaar lang al voor mezelf. Sinds winterstop bekendgemaakt. Mooi naartoe kunnen leven. Alle tijd genomen om te kunnen genieten nog. De laatste trainingen, laatste momenten met het team. Invallen, op de bank zitten. Ik wist dat het mijn laatste jaar zou zijn, dus ik heb genoten. Ja, 21 hier onder de lat in het eerste, dat is net niks. Nee, dat is niet niks, maar ik heb het hier naar mijn zin gehad. En daardoor kon ik het zo lang volhouden. En zowel als de club is fantastisch, zoals al mijn spelers waarmee ik heb gespeeld. En ook de jonge jongens die nu spelen. Als het leuk is, dan hou je dat vol. Als het lichaam volhoudt, nou, dit jaar heeft het lichaam mij een beetje in de steek gelaten na de corona. Of in de steek gelaten. Ik kon gewoon niet meer fit worden. Ik kreeg blessure na blessure. Ja, dan is het mooi geweest. Alles bij elkaar opgeteld. Toen dacht ik van nou, het is goed. Mooi eind. En ik heb wat minuten gekregen de laatste paar weken. 4 wedstrijden, 5 wedstrijden gespeeld dit seizoen. Ach, het is mooi. Het is goed. En dan aan te betreden onder de lat? Bij derde onder de lat. 1 keer in de week even trainen, 1 keer in de week even voetballen. En ik kijk wat er daarnaast nog meer kan. Misschien dat ik ga tennissen of tennis is altijd leuk. In ieder geval blijf ik wel betrokken bij de club. De club heeft veel voor mij betekend de laatste, zolang ik in het eerste zit. Altijd in een gespreid bedje gezeten en als voetballer van het eerste. En ik wil nou gewoon wat terug doen voor de club. In wat voor vorm dan ook. Maar daar heb ik nu de tijd voor, dus daar wil ik mijn aandacht ook een beetje aan besteden.